Hallo, goedemiddag. Mijn naam is Rob Herberts, we hebben de brandbierbrouwerij en ik kom eens kijken naar de pilswedstrijd. Ben Amian, aangenaam, kom verder. Gelukt, want ik ben net bezig met mijn installatie en dan, we zijn aan het brouwen. Je bent aan het malen? Ja, we zijn aan het malen. Ik ben aan het schroten. Zo wie gezegd heb ik dat een klein beetje geautomatiseerd, dat ik dan niet de hele tijd met de hand aan hoef te draaien. Ja. En dat zijn eigenlijk zaken, ik ben van huis uit techneut. En behalve bierbrouwen kijk ik dus ook wat ik voor mezelf gemakkelijk kan maken bij dat bierbrouwen door de technieken voor mij te laten werken, zal ik het zo zeggen. Mooi. Ik zie dat je boeten in brouwen zit, dat is opmerkelijk. Ja, zolang wie ik brouwen of wie weer brouwen we boeten eigenlijk in verband met de waterdamp. Okay. Omdat ze toch een enigszins aangepaste ruimte in huis moeten hebben, wil ze dat binnen doen. En tot nog toe gaat dat eigenlijk redelijk goed. Okay. Hoe zit je eigenlijk dan met brouwen begonnen? Wat is de aanleiding? Wat is de passie, de reden? De grote doorbraak, wil ik dat zo mag zeggen, die is eigenlijk gekomen toen die jongelui getrouwd zijn. Die hebben namelijk een huwelijksbier gebrouwen ter gelegenheid van. Nou, en daar hebben we dus met z'n allen aan metgebrouwen. En dat is eigenlijk het echte begin geweest van het zelfbrouwen. En sindsdien brouwen we ook regelmatig. Okay. Wat hier zit staan aan spullen is dus ook zodanig dat kind in de auto en dat gaat dus met, mijn dochter woont in Amsterdam. En dat gaat dus met naar Amsterdam en werd dus... Er werd dus over en weer werd er gebrouwen. Ja. Dat is eigenlijk een mobiel brouwen. Het is een mobiele brouwinstallatie. Ja, inderdaad. Inderdaad. Nu voor de pilswedstrijd, want die jongelui hebben me dus ook weer gepusht van papa, doe moest meedoen. Dus ben ik voor het eerst eigenlijk aan het ondergisten of aan het pilsbrouwen gegaan. Okay. En ik moet eerlijk bekennen dat het een absoluut andere tak van sport is als bovengisten brouwen. Nou, dat is leuk om te horen. Ja, absoluut. Maar dat is dan ook de uitdaging naar u toe? Ja, zeker wel. Zelf met te beleven dan. Ja, dat en met name ook om te kijken dat pils is ondergistend, maar je kan meerdere bieren ondergistend maken. Dus wenn dat nu beveelt, dan zou het best kunnen zijn dat ik dus, en dan komt hij techneut weer, dus weer dingen kon maken om met name temperaturen beter te kunnen beheersen. En dan dus meerdere ondergistende bieren te gaan maken. Nou, dat was leuk kennis gemaakt hebben met u. En te zien wie ik hier op een mooie hobbymanier zelf bier maakt. En ik wens je veel succes verder met het proces. Dank je. En misschien dan sowieso tot 12 mei op de brouwerij in Wielder. Zeker weten. En heel veel succes. Oké, tot ziens. Tot ziens. Hoi.